Bonjour, mijn amis. Nog heel kort even terugkomen op de boomgaard van vorige week, want vandaag gaan we daar niet naartoe. Maar heel veel van de appeltjes die zitten ondertussen in bokaaltjes. Mijn kast zit vol met appelmoes. Daar ga ik de komende maanden kunnen van genieten. Maar vandaag wil ik het met jullie hebben over de druivenoogst van dit jaar, of beter de druivenoogst die niet is gekomen. En ik leg jullie uit waarom en hoe dat precies aan elkaar zit. Maar voor ik het met jullie heb over die mislukte druivenoogst, wil ik het hebben over iets wat niet mislukt is. Mijn boek, Wilde Wijn. Ik heb het er vorige week al heel kort over gehad. En deze week was een heel drukke week, want ik ben volop bezig geweest met de voorbereiding van de officiële boekvoorstelling. Het wordt een boekvoorstellingsweek met drie activiteiten, drie zeer uiteenlopende activiteiten. Ik ga beginnen met de laatste. De laatste vindt plaats op 23 november in Lokerheuveland, Wijngoed Klein Rijsselhoek. Een van de weinige natuurwijndomeinen in Vlaanderen. Daar doe ik een Wilde Wijnwandeling. En dan, een paar dagen eerder, op 20 november, heb ik het op Visit Wede Boot, waar ik vroeger nog heb gewerkt, over mijn boek, geef ik een lezing, een diepgaande lezing over natuurwijn, over hybride rassen. Daar kun je nog altijd voor inschrijven. En dan nog een dagje daarvoor, op 19 november, vindt mijn officiële boekvoorstelling plaats. Dat gaat door in Ieper, om 7 uur 's avonds. En iedereen is daar welkom. Ik heb het al op mijn Facebookpagina gezet. Ik heb het ook al even geteased op mijn Instagrampagina. Dus volg mij daar nog niet. Doe dat heel snel. En dan kun je daar alle informatie gaan terugvinden. Iedereen is welkom op die officiële boekvoorstelling. Het is gratis. Het volstaat om mij een mailtje te sturen. En dan sta je op de lijst. En ook voor die andere activiteiten kun je uiteraard nog altijd inschrijven. Maar nu even over die oogst die er geen was. Ik ga even zitten om het jullie rustig allemaal uit te leggen. Ik zit hier trouwens chez Yvette, een van de twee wijngaarden. Helemaal al in herfstmodus. Het is ook logisch, we zijn al eind oktober. Maar wat is er nu misgelopen? Waarom is er zowel hier als chez Roger, de andere wijngaard, niet geoogst geweest? Het heeft alles met het weer te maken. Er zijn twee zaken gebeurd in 2024. Ten eerste, jullie hebben het allemaal meegemaakt. De lente, de vroege zomer, dat was geen lente, dat was geen vroege zomer. Dat was herfst. Wat het nu eigenlijk zou moeten zijn, want nu is het relatief warm, het is 20 graden, de zon schijnt. Maar in de lente en de vroege zomer hadden we helemaal geen hoge temperaturen. Wat was het gevolg daarvan? Dat de plantjes niet zo goed groeiden. En vooral eens dat dan de trossen moesten gaan groeien en in een later stadium gaan rijpen, was het gewoon veel te koud. Dus we zagen al dat we daar een gigantische achterstand aan het oplopen waren. Dus dat is het eerste probleem. Het tweede probleem is, eens de zomer dan eraan kwam, juli, later augustus en vooral juli, was het heel erg nat. Het regende bijna elke dag. Het was warm, dat wel, maar het regende bijna elke dag. En dan krijgen we die typische omstandigheden die niet goed zijn als je wijn wil maken. Dat is hoge temperaturen en hoge vochtigheid. En wie heeft dat graag? Dat zijn de schimmels. Oïdium mildew in het Frans, valse echte meeldauw in het Nederlands. Ja, die tasten meteen die druivelaars aan en die worden ziek. En ze waren al niet in vorm, want ze hadden al een heel slecht voorjaar gehad met weinig warmte en weinig zonlicht. Dus ze waren heel vatbaar voor de ziekte. Zelfs mijn hybride rassen, die zo sterk zijn, die hadden er last van. Kan ik daar dan niets tegen doen? Jawel. Ik kan mijn druiven gaan behandelen. Dat mag volgens biologische landbouw. Ik kan daarvoor twee zaken gebruiken. Zwavel of kopersulfaat of
allebei, dat doen we dan, kan dat gaan behandelen, gaan besproeien. En dat zorgt ervoor dat die schimmels verdwijnen. Ik heb het vorig jaar gedaan, 2023, één keer eind juli, toen we eigenlijk dezelfde omstandigheden hadden. Hè. Nat en warm, veel onweer, dat was hetzelfde probleem als dit jaar. En toen werkte dat heel erg goed. Het nadeel is, of het probleem liever is, als je wil gaan behandelen, dan is het heel belangrijk dat de komende uren, liefst 2-3 dagen daarna, dat er geen regen valt. Anders gaat je product die je hebt besproeid, die je hebt gesproeid op je druiverlaars, dat gaat er gewoon gaan afspoelen en kan niet gaan werken. En zoals ik jullie daarnet zei, in de zomer van 2024, zeker in juli en de eerste helft van augustus, regende het hier bijna elke dag. Dus het had eigenlijk weinig zin om te gaan besproeien, of ik zou het heel veel en heel frequent moeten gaan doen. Oké, kopersulfaat, zwavel, biologische producten wat eigen aan de aarde, vandaar dat een biologische landbouw is toegelaten. Maar het is toch niet zo goed. Als ik het niet moet gebruiken, doe ik het liever niet. Laat staan dat ik het heel regelmatig moet gaan gebruiken. Om de 2 weken, om de week of misschien zelfs om de paar dagen, op bepaalde wijnboeren in deze regio effectief heb gedaan om hun oogst toch te gaan redden. Waarom is dat niet goed? Sowieso de verpakking staat er dat je beschermde kledij moet dragen. Dus dat betekent al iets. Er staat ook op dat je minstens 3 weken moet wachten om je vruchten tot je te nemen, om die te gaan consumeren. Dus dat betekent toch wel dat het niet zo gezond is voor je lichaam. En sowieso is het ook niet goed voor alles wat hier in de bodem zit. De micro-organismen. Dus het zorgt er eigenlijk voor dat al die micro-organismen gaan sterven. En dat willen we niet in een gezonde, mooie wijngaard zoals de deze. En trouwens ook, het is niet gratis. Het kost wel wat geld. En daarom heb ik gewoon echt beslist om dit jaar niet te gaan behandelen, om die verschillende redenen. En ik dacht, we zullen eens zien hoe sterk mijn druivenranken zijn, die hybride rassen. Maar ja goed, het jaar 2024 was zo verschrikkelijk dat het helemaal rampzalig werd. Hè. Dus de valse meeldauw die sloeg overal toe, dat ging heel erg snel. De blaadjes, ik heb hier nog een paar liggen, die wonen meteen al, zelfs al vanaf begin augustus, bruin te worden, wanneer het niet mag. Hè. Dus dat zorgt ervoor dat er geen fotosynthese is, dat de trossen niet gaan rijpen. En de weinige trossen die er waren, want er waren er echt niet vele, maar de weinige die er waren, zelfs de laatste week van september, waren die nog niet lekker, niet zoet genoeg om te gaan oogsten door het gebrek aan fotosynthese natuurlijk. En dan een typisch fenomeen wat ik elk jaar zie, wat er ging, dat werd dan in de tweede half september opgegeten door de vogels, door de spreeuwen. Dus uiteindelijk, een kleine week voor 1 oktober, hing hier geen enkele druif meer. Maar echt geen enkele meer. Ik had het nog nooit gezien. Geen enkele druif, niet hier, ook niet chez Roger. Dus al zou ik hebben willen oogsten, ik kon niet oogsten, want er was helemaal niets meer om te oogsten. Voilà, rampjaar. En hopelijk wordt volgend jaar beter. Maar dat is nog niet zeker. Ja, dat is nog niet zeker, want de takjes, als je kijkt, die zien er niet uit zoals ze eigenlijk er zouden moeten uitzien. Nee, als we een mooie warme zomer krijgen, en de sapstroom blijft gaan, fotosynthese, en noem maar op, en noem maar op, en de vruchten die gaan rijpen, en we kunnen die later gaan plukken, dan worden die takjes mooie houten takken, waar dan al heel voorzichtig de knoppen zich gaan vormen, waar volgend jaar dan de nieuwe blaadjes en de nieuwe vruchten moeten gaan uitkomen, die ik dus moet gaan snoeien. Maar doordat zo snel heel dat proces in de war werd gestuurd door het slechte weer, de kou en de regen en de ziektes enzovoort, zien we dat bepaalde takken, zoals deze, nog niet echt hout zijn. Die zijn nog een beetje groen zelfs. En dat is niet goed, want misschien zal dat ervoor zorgen dat we volgend jaar gewoonweg heel weinig groei krijgen op deze druivenstokken. Ja, pas op, dat is niet zeker wat ik nu vertel. Misschien komt het allemaal wel goed, hè. Maar het begint niet goed. Everything you want, and nothing really. Dus voilà, vriendjes en vriendinnetjes, mes amis. Het is niet gemakkelijk om wijn te maken, zeker niet als we een jaar hebben gehad zoals vorig jaar. Maar ik heb met wat wijnboeren gesproken hier uit de regio. De laatste keer dat zij dat hebben meegemaakt was in 2001. Het lijkt gisteren, maar dat is al bijna een kwart eeuw geleden. Dus dat komt er eigenlijk op neer dat één keer om de 25 jaar ongeveer we zo'n rampjaar krijgen. Binnen 25 jaar ben ik 70, misschien maak ik dan lang geen wijn meer. Dus ik ga ervan uit dat ik het ergste uit mijn wijncarrière heb gehad. Allee, dat hoop ik toch.
Zit ik nu een zak aan as? Nee, gelukkig niet. Het eerste vooral, ik moet genieten van leven. Dit is voor mij een hobbyproject. Ik heb hier het voorbije jaar uren, dagen, weken werken gestopt. En dat is allemaal voor niets geweest. Dat is jammer. Maar ik heb toch weer heel veel bijgeleerd. En ik doe dit gewoon graag. Al is er uiteindelijk geen eindproduct, is er geen wijn. Gelukkig, vorig jaar was er wel heel veel wijn. En ik denk dat ik nog genoeg voorraad heb om het volgende jaar door te komen. Ik ben trouwens geen grote drinker. Dus ik maak me weinig zorgen. Ik heb voldoende voorraad. Maar dan moet het volgend jaar wel goed komen. Dat hoop ik toch. En zoals ik jullie al zei, ik heb toch een oogst dit jaar. Dat boek Wilde Wijn komt eraan. Nog een kleine maand, 19 november. Vanaf dan ligt het in de boekhandel. Ik hoop dat jullie komen naar de voorstelling, dat jullie komen naar de lezing op de Wilde Wijnwandeling. En ik hoop vooral dat jullie het boek kopen en het lezen. En mij dan ook laten weten wat jullie ervan hebben gevonden. Ik doe sowieso een poging om heel binnenkort, misschien volgende week, opnieuw een videootje te maken. Waarover weet ik nog niet precies. We zien wel. Dus tot de volgende keer. Bedankt om te kijken. Bye bye.